Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Afgelopen woensdagavond is de 29-jarige Kendrick Sophia doodgeschoten. Dat gebeurde bij de ingang van een toko bij de Ronde Klipweg. Sophia is daarmee het 9e moordslachtoffer van dit jaar. Hij stond met enkele mensen te praten voor de ingang van de toko toen er 2 mannen aankwamen die het vuur op hen openden. Daarna zijn ze er rennend vandoor gegaan. De politie heeft de zaak in onderzoek. De politie moest gisteren in alle haast naar Mambo nadat er berichten waren gekomen over een schietpartij en een vechtpartij. Uiteindelijk bleek het volgens het eerste onderzoek te gaan om een groep mannen die met elkaar op de dansvloer in gevecht raakten. Eén van hen zou gespuugd hebben naar de andere. Ook waren er mensen die met een pistool in de lucht hebben geschoten. De politie kon wel de vechtersbazen arresteren, maar degenen die zouden hebben geschoten, die waren in geen velden of wegen meer te bekijken. De politie heeft de zaak in onderzoek, dat voor veel commotie zorgde, want het was heel erg druk bij Mambo op dat moment. Gisteren werd stilgestaan dat Curaçao precies 50 jaar geleden, 30 mei 1969, een opstand kende dat de grootste is geweest in de moderne geschiedenis van Curaçao. Onder meer Anthony Gaudet voerde het woord. Hij zei dat al jaren de strijd voert die zijn vader in 1969 is begonnen. En de opstand mag niet voor niets zijn geweest, zo gaf Gaudet aan. Ook Stanley Brown voerde het woord. Hij was een van de betrokkenen bij de opstand. Hij vond het belangrijk dat de revolutie door zou gaan en dat we nog niet tevreden kunnen zijn over de huidige situatie. Verder spraken ook de ministers Ruggenaat, Alcala Wallé en Hensley Koeiman. Later op de dag werd er een speciaal monument gepresenteerd. Dat is gemaakt door Yubi Girindongo ter ere van 50 jaar 30 mei. De politie heeft gisteren een inval gedaan bij een huis in Kaya Kokolisi in Schelpwijk. Dit gebeurde op verdenking van diefstal en andere criminele activiteiten. In huis werden verschillende gestolen spullen aangetroffen. Ook vond men drugs en geld aan. Het meest opmerkelijke was de vondst van 2 papegaaien die waarschijnlijk bij andere mensen gestolen zijn. De politie heeft alle spullen in beslag genomen en onderzoekt de zaak verder. De benzine- en dieselprijzen stijgen komende dinsdag weer. Dat blijkt uit de nieuwe berekeningen van Bureau Telecommunicatie en Post. De prijs per liter benzine stijgt met 17 cent. Diesel wordt bijna een dubbeltje duurder. Ook de elektriciteit stijgt in prijs. Vanaf zaterdag betaal je voor normaal gebruik tussen de 250 en 350 kilowatt bijna 5 cent meer. Water stijgt met 14 cent per kuub naar 13,33 gulden. De gastarieven blijven hetzelfde. De Amerikaanse president Donald Trump heeft Mexico economische sancties opgelegd omdat hij vindt dat het land onvoldoende optreedt tegen illegale immigratie. De Verenigde Staten hanteren vanaf 10 juni importtarieven van 5% op alle goederen die uit het land komen. De handelstarieven worden geleidelijk aan verhoogd, zo meldt Trump op Twitter. Het tarief zal geleidelijk toenemen totdat het probleem van de illegale immigratie is verholpen, waarna de tarieven worden opgeheven, zo zegt Trump. Het Witte Huis laat in een verklaring weten dat het op 1 juli het tarief wordt verhoogd tot 10%. Iedere maand zal de importheffing met 5% verder stijgen tot op 1 oktober de 25% is bereikt. Trump riep eerder al de noodtoestand uit om zo geld te regelen voor het bouwen van een muur aan de grens. Dat bouwwerk moet de stroom illegale immigranten en drugssmokkel beperken. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.